Karel Hoefkes nog maar 21 en toch al aan zijn 100ste competitiewedstrijd toe in de hoogste klasse. Vrijschop Erik van Meijer. We spelen bijna 9 minuten. Doorgekopt Spiteri. Somers gaat die kunnen afdrukken. Scherp tegen de paal. Hans Somers met de eerste goede kans in de match. De vrijschop vertrok bij Van Meijer. En dan via Spiteri bij Somers, die draaide en zo de paal trof. Corner. Spiteri. De bal wijkt af. En dan zo toch nog in het pak. Waar Spiteri neerging. Het schot is van Van Meijer. Op Van de Putten. En zo belandt de bal aan de zijlijn buiten. Maar alweer een prangende fase voor het doel van Beveren. Stebel. Goed vrijgekapt. En weer die bal tegen de paal. Dit keer Spiteri. De draai van Spiteri. En het schot. En de bal via de paal buiten. Kwartier ver. Chikilatse met ingooi voor Liersen op 10 minuten van de rust. Intussen al. En dat betekent dat we sinds het kwartier geen enkele goede kans meer gekregen hebben. Nu misschien een in de maak, maar er zat Lambert Smit tussen. De Mets. En Beveren komt zo toch iets meer in de match. Zonder dat het eigenlijk echt onder lag daar straks. De Mets. Ruimte voor Torke. Nijs met de voet. Goed uitgekomen. Patrick Nijs op die dreiging van Torke. Op het kwartier een paar goede kansen voor Liersen. Dat niet overtuigt. Verder van zelfs. De cornermatch Debel. Nu dan de goal van Erik van Meijer. Zijn 16e. En zo staat het toch 1-0 op basis van het veldoverwicht. En de kansen is dat verdiend. Maar Liersen leed al te vaak balverlies in de opbouw. Waardoor ze lang niet aan een goede wedstrijd bezig zijn. Maar het staat 1-0. Erik van Meijer zorgde ervoor. En dat op 3 minuten van de rust. Vrijschop Beveren in de blessuretijd van de eerste helft. Die Magboudou die de bal over het doel werkt. Eerste grote kans voor Beveren in de eerste helft. Het was lang wachten. En zo gaan we rusten bij 1-0. Stebel. Moest wachten tot er een vrijstaande maat uit buitenspel terugkwam. Nu de kans voor Snoeks. Goeie ingreep van Chris van der Putten. De eerste dreiging in de tweede helft. Goed voorgetrokken. Nu geen buitenspel. En compleet gaat hij daar de mist in. Robbie van der Weijer bij het afdrukken. Zodat Van der Putten geen probleem heeft om die bal op te rapen. Maar hij zo naast stond het 2-0. Robbie van der Weijer. Smit. Langs Van Meijer. Goede opening. Nog altijd Sels. Knappe goal. Heel mooi gedaan. Die mocht aanleggen. Die mocht scoren. En zo staat Beveren gelijk. Kijkt u nog maar eens in de herhaling. Aan de overkant stond Sels te wachten. Maar Van Rumst drukt zelf af. En brengt Beveren zo langs zij. Na 6 minuten in de tweede helft. Somers. Die bal voor Frank Leen. Dat scheelde weinig. Angiru die ligt onzeker voor de wedstrijd. Begon op de bank, maar neemt nu na 9 minuten toch de plaats in van Hans Somers. Sels. Met Van de Weijer. Die beweging van Werry Sels. De voorzet. Overgekopt door Van der Humst, de man van het doelpunt daar straks. Een tweede wissel die Walter Meus doorvoert bij de 1-1 stand. Thomas Stebel gaat naar de kant. In zijn plaats komt Stijn Huizegems. Jimmy Smet trapt weg. Shaky Latse. Geen overtreding. Angiru die laag. Gepakt door Van der Putten. Nog eens een opflakkering. Maar ook in de tweede helft stelt Liersen teleur. De Keizer ook niet zuiver. Geen buitenspel van Torke. Hij kan doorgaan en kan hier misschien Beveren de zegen schenken. Remco Torke onder Nijs door en het staat 1-2. Hij vertrok randje buitenspel. Bij Liersen bleven ze staan. En het is niet onverdiend op basis van die tweede helft waarin Beveren goed meespeelde. En Liersen eigenlijk maar bleef knoeien. De wissels leverden niks op.
En Remco Torke met...